أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat sallallahu alaihi wasallam. Er werden verslagen besproken over de samenzwering van Banu Nadir, een Joodse stam, om de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam te vermoorden. In de vorige preek zei ik dat ik verdere details zou vermelden over hoe Allah de Almachtige hun list om de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam te vermoorden verijdelde. In verband hiermee is het volgende vastgelegd. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam werd op de hoogte gebracht van hun plan door middel van openbaring. Verdere details zijn dat toen Amr bin Jahash het dak had bereikt om de steen van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam te gooien, hij op de hoogte werd gebracht van deze samenzwering van de Joden door middel van openbaring. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ging snel van zijn plaats, maar hij liet zijn metgezellen zitten. Hij vertrok alsof hij iets te doen had en keerde snel terug naar Medina. Zijn metgezellen dachten dat hij vertrokken was voor een of ander belangrijk werk. Echter, toen er enige tijd verstreken was, werden de metgezellen bezorgd om de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en gingen naar buiten om hem te zoeken. Onderweg kwamen ze iemand tegen die uit Medina kwam. De metgezellen vroegen hem naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en hij vertelde hen dat hij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Medina had zien binnengaan. De metgezellen gingen onmiddellijk naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam in Medina en op dat moment informeerde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam hen over de samenzwering van de Banu Nadir. Aan de andere kant waren de Joden met elkaar aan het overleggen toen er een Jood uit Medina naar hen toe kwam. Toen hij hoorde dat zijn vrienden met elkaar overlegden over de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vroeg hij: wat zijn jullie van plan? Zij antwoordden: wij zijn van plan Mohammed sallallahu alayhi wasallam te vermoorden en zijn metgezellen gevangen te nemen. Hij vroeg: waar is Mohammed sallallahu alayhi wasallam? Zij antwoordden: dit is Mohammed sallallahu alayhi wasallam die op een nabije plaats zit. Deze vriend zei tegen hen: ik zag Mohammed sallallahu alayhi wasallam Medina binnengaan. Hierop reageerden zij verbaasd. Een andere biograaf heeft hierover geschreven dat toen er veel tijd was verstreken en de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam niet terugkeerde, Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu zei: het heeft geen zin dat we hier wachten. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam heeft zeker een bevel gekregen van Allah de Almachtige. Daarop vertrokken ze allemaal. Hierop zei de leider van de Joden, Huyay bin Akhtab: Abul Qasim heeft een overhaaste beslissing genomen.
Wij waren eten aan het bereiden en bespraken het bloedgeld. Wij wilden hem van een maaltijd voorzien en zijn verzoek om bloedgeld inwilligen. Toen de metgezellen terugkeerden naar Medina, kwamen zijn man tegen en vroegen hem: heb jij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam gezien? Hij antwoordde: ik heb hem net ontmoet toen hij Medina binnenging. De metgezellen kwamen daar aan en vonden de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zittend. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu zei: O boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam, u bent daar vandaan vertrokken, maar wij wisten het niet. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam antwoordde: de Joden waren van plan om verraad tegen mij te plegen. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vertrok vandaar snel als gevolg van goddelijke openbaring. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei niets tegen de metgezellen omdat zij niet in gevaar waren. Het echte doelwit van de Joden was de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en dus was hij tevreden dat zijn metgezellen geen gevaar zouden lopen en in feite zouden ze snel vandaar vertrekken om mij te zoeken. Op dat moment werd het volgende vers geopenbaard. O gij die gelooft, gedenkt Allahs gunst aan u toen een volk zijn handen tegen u wilde uitsteken. Maar hij weerhield hun handen en vreesde Allah. Op Allah moeten de gelovigen zich verlaten. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu heeft hierover geschreven: blijkbaar leek het alsof zij, de Joden, blij waren bij de aankomst van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en vroegen hem te gaan zitten terwijl zij het geld meteen gingen regelen. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam nam plaats in de schaduw van een muur samen met zijn metgezellen en de Banu Nazir trokken zich terug aan de zijkant om te overleggen. Ze deden het voorkomen alsof ze het geld aan het regelen waren, maar in plaats daarvan bedachten ze dat dit een perfecte gelegenheid was. Ze dachten dat als iemand vanaf de andere kant naar de top van het huis zou klimmen en een grote steen naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zou gooien, hij voor eens en altijd afgemaakt zou kunnen worden. Onder de Joden verzette iemand met de naam Salam bin Mashkam zich tegen dit idee en betoogde dat dit een daad van verraad was en een schending van de voorwaarden van hun overeenkomst met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam was. Maar de anderen schonken hier geen aandacht aan. Uiteindelijk klom een Jood met de naam Amr bin Jahash naar de top van het huis met een zeer zware steen en stond op het punt om deze er van bovenaf af te rollen. Maar er wordt verteld dat God de Verhevene de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam informeerde over dit sinistere plan van de Joden door middel van openbaring. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam stond onmiddellijk op en dit was zo onverwacht dat zowel zijn metgezellen als de Joden dachten dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam was opgestaan om een onmiddellijke zaak te regelen. Daarom bleven ze rustig zitten en wachten op de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam begaf zich echter onmiddellijk naar Medina. De metgezellen wachten op de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam voor enige tijd, maar toen hij niet terugkeerde, stonden ze op in bezorgdheid en in de loop van hun zoektocht naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vonden ze uiteindelijk ook hun weg naar Medina. Het was toen dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de metgezellen informeerde over de gevaarlijke samenzwering van de Joden. Met betrekking tot de houding van de Joden na het vertrek van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam staat volgens de details geschreven dat de Joden berouw hadden over hun daden. Een Joodse man met de naam Kinana bin Suwaira of Suriyah zei: weten jullie wat de reden is dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam van hier is vertrokken? Zij antwoordden: bij God, wij weten het niet. Als u het weet, vertel het ons dan. Hij zei:
Ik zweer bij de Torah, ik weet dat Mohammed sallallahu alayhi wasallam op de hoogte is gebracht van jullie voorgenomen verraad. Bedrieg jezelf daarom niet meer. Ik zweer bij Allah dat hij zeker de boodschapper van Allah is en de reden dat hij opstond is dat hij door openbaring op hoogte was gebracht dat jullie aan bedrog wilden doen. Voorwaar, hij is de laatste profeet. Jullie wilden dat de laatste profeet uit de nakomelingen van Aaron alayhi salam zou zijn, maar Allah wilde dat hij van hieruit zou gezonden worden. Ongetwijfeld zijn de boeken die we in de Torah lezen niet veranderd. Daarin staat dat deze profeet geboren zal worden in Mekka en zal migreren naar Yathrib, wat Medina betekent. De eigenschappen die in ons boek, de Torah, beschreven staan, passen alleen perfect bij hem. Ik zie dat jullie niets dan bloedvergieten zullen winnen. Je zult je rijkdommen, bezittingen en kinderen achterlaten. Die zullen huilen en jammeren, terwijl ze om je rouwen. Als je mijn advies aanneemt, blijven je eer en waardigheid intact. Accepteer mijn 2 adviezen, anders is er geen goeds in het derde. Ze vroegen, wat zijn die 2 adviezen? Hij zei, het eerste is dat jullie de islam accepteren en daarmee de metgezellen van Mohammed sallallahu alayhi wasallam worden. Dan zullen jullie bezittingen en kinderen veilig zijn en zullen jullie tot zijn gewaardeerde metgezellen behoren en niet uit jullie huizen worden verdreven. De Joden reageerden op de woorden van Kinana bin Suriyah door te zeggen, wij zullen de Torah en het verdrag van Mozes alayhi salam niet opgeven. Kinana zei, het tweede is dat jullie wachten. Binnenkort zal hij jullie bevelen om de stad te verlaten. Op dat moment moeten jullie ja zeggen. Dan zal hij jullie bloed, met andere woorden, oorlog met jullie, en jullie bezittingen voor zichzelf niet toelaatbaar maken, en hij zal jullie bezittingen en eigendommen voor jullie achterlaten. Je mag ze verkopen als je wilt, of ze houden. Ze zeiden, ja, wij zijn hier klaar voor. Salam bin Mashkam zei, hetgeen dat jullie zeiden, ik was verplicht om mij daarbij aan te sluiten. Hij, Mohammed sallallahu alayhi wasallam, gaat ons nu een boodschap sturen om dit gebied te verlaten. O Hoei, aarzel niet bij zijn woorden. Hij zei deze woorden tegen zijn hoofdman. En accepteer de verbanning met plezier en verlaat zijn stad. Hoei zei, ik zal precies dat doen en deze plaats verlaten. Welke maatregelen nam de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam toen hij Medina bereikte met betrekking tot deze complotten en samenzweringen? Er staat geschreven dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam opdracht gaf om de Joden te verbannen, maar zij weigerden te komen. Hoewel dit is wat er in eerste instantie is geschreven, veranderde hun intentie later en bereidden zij zich voor op de strijd. De aanvullende details zijn als volgt. Na het bereiken van Medina stuurde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Muhammad bin Maslama radiyallahu anhu. Toen hij aankwam, droeg de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam hem op om naar de Joden van Banu Nadir te gaan en deze boodschap over te brengen. De boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam heeft mij gestuurd om jullie te vertellen zijn stad te verlaten. Mohammed bin Maslama radiyallahu anhu ging naar de Banu Nadir en zei, de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam heeft mij gestuurd om jullie een boodschap over te brengen, maar voordat ik dat doe, wil ik jullie herinneren aan iets dat jullie allemaal weten. Ze vroegen, wat is dat? Mohammed bin Maslama zei, ik vraag jullie bij de Torah, die Allah aan Mozes alayhi salam heeft geopenbaard. Herinneren jullie je nog dat ik voor de islam op een dag de Torah bracht en aan jullie voorlegde? Jullie zeiden, als je wilt eten, zullen we je voeden. Als je Jood wilt worden, zullen we je bekeren. Ik antwoordde, als je eten aanbiedt, zal ik eten. Maar Jood worden is onmogelijk. Toen presenteerde u een schaal met eten en vroeg waarom ik het Jodendom niet wilde accepteren. Ben je op zoek naar het Abrahamitische geloof? Is Abu Amir, die zich aan de godsdienst wijdt, geen volgeling van het Abrahamitische geloof? Er zal een profeet van deze religie verschijnen,
die de volgende kenmerken heeft. Hij zal een vrolijk karakter hebben, hij zal de vijanden van de waarheid volledig vernietigen, er zal een zweem van roodheid in zijn ogen zijn, hij zal verschijnen uit de richting van Jemen, bereden op een kameel, hij zal een tulband dragen, een paar stukken gedroogd brood zouden voldoende voor hem zijn, een zwaard zal om zijn nek hangen, en hij zal woorden van wijsheid en scherpzinnigheid spreken. Hierop zeiden de Joden: je hebt alle tekenen juist verteld. Voorwaar, we hebben al deze dingen gezegd, maar deze zijn niet in hem, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, te vinden. Mohammed bin Maslama verklaarde: waar ik jullie aan wilde herinneren, was precies dit. Luister nu naar de boodschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft mij naar jullie gestuurd, omdat jullie op bedrieglijke wijze het verbond dat met jullie gesloten was, hebben verbroken. Amr bin Jahash klom op het dak met de bedoeling een grote steen op hem te gooien en Allah, de Almachtige, informeerde zijn profeet hierover door goddelijke openbaring. Jullie hebben jullie eed geschonden. Toen zij dit hoorden, werden ze stil. Tijdens het overbrengen van de boodschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermeldde Mohammed bin Maslama ook dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft verklaard: jullie moeten mijn stad binnen 10 dagen verlaten. Als iemand na deze periode gezien wordt, zal ik zijn nek breken. De Joden antwoordden: we konden ons niet voorstellen dat we zulke woorden zouden horen van iemand van de stam Aus. Jij was onze bondgenoot. Hierop verklaarde Mohammed bin Maslama: de staat van de harten is veranderd. De Aus en Khazraj hadden liefde in hun hart voor de Joden, maar na de komst van de islam is het vervangen door liefde van Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam. Na het horen van de boodschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begonnen de Joden voorbereidingen te treffen om de stad te verlaten. Banu Nadir kregen een paar dagen de tijd en dus begonnen ze zich voor te bereiden om te vertrekken. Hun rijdieren bevonden zich in een weide in Zijadr. Zijadr was een weide in de buurt van Quba, ongeveer 6 tot 8 mijl buiten Medina. Ze gingen hun rijdieren ophalen en vroegen ook om een paar kamelen van de stam Banu Ashja te lenen. Terwijl de Joden voorbereidingen troffen om te vertrekken, bedacht Abdullah bin Ubay bin Sulul, het opperhoofd van de hypocrieten, een list, en als gevolg daarvan veranderden zij hun intenties om te vertrekken. Met betrekking tot de details van dit incident is het vermeld in de geschiedenisboeken dat de Joden bezig waren met de voorbereidingen om te vertrekken, toen zij een boodschap ontvingen van Abdullah bin Ubay. Deze boodschap werd overgebracht door Suwaid en Dais, dat Abdullah bin Ubay zegt: verlaat jullie huizen niet, noch jullie bezittingen, en blijf in jullie vestingen. Ik heb 2000 mannen van mijn volk en van andere Arabische stammen, en zij zullen met jullie de vestingen binnengaan. Zij zullen niet toestaan dat de moslims jullie bereiken, ook al sterft hun allerlaatste man. De Banu Qurayza zullen jullie ook ter hulp komen. Wij zullen niet toestaan dat jullie vernietigd worden. Jullie bondgenoten onder de Banu Ghatafan zullen jullie ook helpen. Als jullie geen andere keuze hebben dan hier vandaan vertrekken, dan zullen wij jullie ook vergezellen. Allah de Almachtige heeft deze samenzwering en list van de hypocrieten ook als volgt vermeld in de Heilige Koran. Hebt gij de huichelaars gezien? Zij zeggen tegen hun ongelovige broeders onder de mensen van het boek: indien gij verdreven wordt, zullen wij zeker met u medegaan, en wij zullen nooit iemand ten nadele van uw zaak gehoorzamen. En als gij wordt aangevallen, zullen wij u beslist helpen. Maar Allah is getuige dat zij leugenaars zijn. Abdullah bin Ubay stuurde een boodschap naar Ka'b bin Asadi, Qurayzi, van de Banu Qurayza, waarin stond dat hij zijn gezellen moest helpen. Hij antwoordde dat niemand van hen bereid was om het verbond dat ze hadden gesloten te verbreken. Hij weigerde. Abdullah bin Ubay gaf de Banu Qurayza op. Daarom probeerde hij spanning en ongerustheid te creëren tussen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de Banu Nadir. Hij stuurde voortdurend berichten naar Huyay. Huyay
zei dat hij een boodschap zou sturen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarin stond dat zij hun huizen niet zouden verlaten, noch hun bezittingen zouden verspelen en de moslims konden doen wat zij wilden. Huyay werd misleid door Abdullah bin Ubay. Salam bin Mashkam zei tegen Huyay: je misleidt jezelf. Als het niet gevaarlijk was om jouw mening als absurd te beschouwen, dan zou ik je verlaten samen met mijn Joodse metgezellen die oprecht zijn tegen mij. Doe dit niet, Huyay. Bij God, jij en ik weten allebei dat Hij een ware profeet is van Allah de Almachtige. Zijn kwaliteiten en eigenschappen zijn duidelijk voor ons. Als we hem ongehoorzaam zijn, is het alleen uit jaloezie dat het profeetschap is opgehouden onder het nageslacht van Aaron. Laten we instemmen met de vredesvoorwaarden die hij voorstelt. We moeten de stad verlaten. Je weet heel goed dat je tegen mij bent ingegaan door hen te misleiden. We zullen vanaf hier vertrekken. Zodra onze boomgaarden rijp zijn, zullen we naar ze toe komen, of een van ons zal naar ze toe komen en ze verkopen, of ermee doen wat hij wil. Daarna zal hij naar ons terugkeren en zal het zijn alsof we onze stad nooit verlaten hebben, want onze rijkdommen en bezittingen zullen nog steeds onze bezittingen zijn. Onze eer onder ons volk is te danken aan onze bezittingen en daden. Als wij onze bezittingen verliezen, dan zullen wij net als de andere Joodse mensen in ongenade vallen. Echter, als Mohammed sallallahu alaihi wasallam komt en ons fort ook maar 1 dag belegert, dan zullen zij de voorwaarden die zij gestuurd hebben niet accepteren en zullen zij deze verwerpen. Huyay bin Akhtab antwoordde: Mohammed sallallahu alaihi wasallam zal ons alleen belegeren als hij de kans krijgt, anders zal hij vertrekken. Heb je niet gezien dat Abdullah bin Ubay een gelofte met mij heeft afgelegd? Salam bin Mashkam zei: Abdullah bin Ubay's woorden zijn niet belangrijk. Hij wil jullie in een put van verderf storten door jullie oorlog te laten voeren met Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Hij zal in zijn huis zitten en jullie verlaten. Abdullah bin Ubay zocht hulp bij Kaab, maar Kaab wees hem af en zei: niemand van de Banu Qurayza zal dit verbond verbreken zolang ik leef. Abdullah bin Ubay had nog een soortgelijke belofte gedaan met zijn bondgenoten, de Banu Qaynuqa. Ook zij probeerden oorlog te voeren, zij verbraken hun verbond, zij werden belegerd door hun eigen toedoen, zij wachten op de hulp van Abdullah bin Ubay, terwijl hij in zijn huis zat. Mohammed sallallahu alaihi wasallam rukte op naar hen en belegerde hen totdat ze geen keuze hadden dan zijn voorwaarden te accepteren. Ibn Ubay hielp zijn bondgenoten niet, terwijl wij de stam Aus met onze zwaarden hielpen en aan hun zijde vochten in al hun gevechten. Nu, met de komst van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, is er een barrière geplaatst en zijn deze oorlogen opgehouden. Ibn Ubay is nog Jood, nog moslim. Hij houdt zich ook niet aan de religie van zijn natie. Hoe kunnen wij zijn woorden accepteren? Huyay antwoordde: ik zal altijd vijandigheid jegens Mohammed sallallahu alaihi wasallam koesteren en ik zal oorlog tegen hem blijven voeren. Salam zei toen: als dat zo is, zullen we verbannen worden uit ons thuisland. Ons rijkdom en eer zullen verdwijnen. Onze kinderen zullen gevangenen worden. Onze strijders zullen gedood worden. Huyay weigerde nog steeds te luisteren en was onverwrikbaar in het vechten tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zelfs Saruq bin Abi Huqayq, een oudere Joodse man die bekend stond als zwakzinnig, zei: O Huyay, jij bent een schandelijke man die de Banu Nadir te gronde zal richten. Huyay werd woedend en zei: er spreekt een man van de Banu Nadir en deze zwakzinnige, dwaze persoon durft mij de schuld in de schoenen te schuiven. De broers van Saruq sloegen hem en richtten zich tot Huyay, zeggende:
wij zullen uw bevel opvolgen en wij zullen ons nooit tegen u verzetten. Toen stuurde Huyai zijn broer Judai bin Akhtab als boodschapper om de leider van de moslims te informeren dat zij niet zouden vertrekken, wat er ook zou gebeuren. Judai arriveerde in Medina en bracht de boodschap over. Op dat moment zat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tussen zijn metgezellen. Bij het horen van de boodschap zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Allah is de grootste. En de moslims hieven ook de slogan van takbir op. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: het Joodse volk heeft de oorlog verklaard. Als reactie op hun bedenkingen en oorlogsverklaring verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook de oorlog aan de Banu Nadir. Onmiddellijk begonnen de metgezellen voorbereidingen te treffen. Dezelfde Joodse boodschapper, Judai bin Akhtab, ging onmiddellijk naar het huis van Abdullah bin Ubay en informeerde hem over het gesprek dat hij met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had. Op dat moment zat Abdullah bin Ubay thuis en voerde ontspannen gesprekken met zijn vrienden. Hij zei: ga, ik zal een bericht sturen naar mijn bondgenoten en zij zullen zich bij jullie voegen in jullie forten. De boodschapper zag dat Ibn Ubay's zoon, Hazrat Abdullah radiyallahu anhu, zijn harnas aantrok en zijn zwaard vasthield, op weg om zich bij het moslimleger te voegen. Toen hij dit zag, werd Judai sceptisch over het ontvangen van enige steun. Hij ging onmiddellijk naar Huyai en vertelde hem alles wat er gebeurd was en zei: toen hij hoorde wat je zei Mohammed sallallahu alaihi wasallam dat de Joden de oorlog hebben verklaard. Hij hief toen een slogan waarin hij God verheerlijkte en kondigde aan dat er voorbereidingen getroffen moesten worden. Huyai was nog steeds in ontkenning en zei: dit was slechts een tactische zet in oorlogsvoering van hun kant. Huyai informeerde naar wat Abdullah bin Ubay zei en zo vertelde hij zijn gesprek met hem en hij zei dat hij een bericht zou sturen naar zijn bondgenoten en dat zij zich bij ons zouden voegen in onze vestingen. Judai zei: ik geloof niet dat hij hulp zal sturen. Aan de andere kant had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen opgedragen om de forten van Banu Nadir te belegeren. In dit verband schrijft het Mirza Bashir Ahmad radiyallahu anhu: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep Mohammed bin Maslama radiyallahu anhu, een stamhoofd van de stam Aus, en zei: ga naar de Banu Nadir en spreek met hen over deze kwestie. Zeg hen dat het niet langer passend voor hen is om in Medina te blijven, omdat zij te ver zijn gegaan in hun onheil en hun verraad de uiterste grens heeft bereikt. Het is beter dat zij Medina verlaten en zich ergens anders vestigen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hen een tijdslimiet van 10 dagen. Toen Mohammed bin Maslama radiyallahu anhu naar hen toe ging, gedroegen zij zich zeer arrogant en zeiden: zeg Mohammed sallallahu alaihi wasallam dat wij niet bereid zijn Medina te verlaten. Doe wat je wil. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit antwoord van de Joden ontving, zei hij spontaan: God is de grootste. Het lijkt erop dat de Joden bereid zijn tot oorlog. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg de moslims op zich voor te bereiden en stapte met een groep van zijn metgezellen het strijdveld op tegen de Banu Nadir. Om deze opstandelingen van de staat te onderdrukken, die het gruwelijke plan hadden beraamd om het staatshoofd, dat op dat moment de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was, te vermoorden, en in plaats van spijt te betuigen, de wapens hadden opgenomen en de oorlog hadden verklaard, werd het noodzakelijk om deze opstandelingen tegen te houden om Medina tegen bloedvergieten te verdedigen. Vandaar dat toen alle moslims zich verzameld hadden, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met hen op weg ging. Bij deze gelegenheid benoemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ibn Maktoum als zijn plaatsvervanger in Medina. Aan Hazrat Sa'ad bin Ubadah radiyallahu anhu werd de taak toevertrouwd om de tent mee te nemen en deze op te zetten voor de forten. Dit was een speciale tent gemaakt van hout of volgens sommigen was het gemaakt van leer. De slagvlag werd gedragen door Hazrat Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trok samen met het moslimleger op totdat hij tegen de avond de woonplaatsen van Banu Nadir bereikte, waar zij hun kamp opsloegen. Het was daar in een open veld dat zij Asr offerden. De Joden die zich in hun brugten hadden verschanst, gingen er bovenop zitten en begonnen met pijlen en stenen te gooien.
Toen de tijd voor het late avondgebed naderde, leidde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het gebed, waarna hij samen met 10 metgezellen terugkeerde naar zijn huis in Medina. Op dat moment trok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn harnas aan en reed hij op zijn paard. Hij stelde Hazrat Ali radiyallahu anhu aan als bevelhebber van het leger, terwijl er een ander verhaal is waarin staat dat hij Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu aanstelde. Hoe dan ook, de moslims belegerden de Joden en ze schreeuwden voortdurend slogans die God verheerlijkten totdat de dageraad aanbrak, toen Hazrat Bilal radiyallahu anhu de oproep deed voor het ochtendgebed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde toen terug naar de legerbasis samen met dezelfde 10 metgezellen die hem hadden vergezeld en hij leidde Fajr. Een Joodse man genaamd Azwaq, of volgens anderen Ghazul, was een expert in boogschieten die een pijl heel ver kon afvuren. Hij richtte op de tent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en schoot een pijl af die de tent trof. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht om de tent buiten het bereik van de boogschutters te brengen. Toen viel de nacht, maar Abdullah bin Ubay was niet naar de Banu Nadir gekomen, noch was een van zijn bondgenoten komen opdagen, terwijl hij in zijn huis bleef. De Banu Nadir verloor de hoop op zijn hulp. Salam bin Mashkam en Kinana bin Suwaira zeiden tegen Huyay: waar is de hulp van Ibn Ubay die jullie verwachten? Huyay zei: wat kan ik nu doen? Wij zijn tot de ondergang gedoemd. Gedurende deze tijd, op een nacht, dicht bij de tijd voor het late avondgebed, ontbrak Hazrat Ali radiyallahu anhu uit het leger, en dus zeiden de mensen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali is nergens te bekennen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: maak je geen zorgen om hem, want hij is weg om iets voor jullie te doen. Even later kwam Hazrat Ali radiyallahu anhu terug met het afgehaakte hoofd van de man genaamd Azwaq, die een pijl had geschoten op de tent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ali radiyallahu anhu had zijn zinnen op hem gezet op het moment dat hij op weg was gegaan om een prominente moslimleider aan te vallen. Hij werd ook vergezeld door een contingent. Hazrat Ali radiyallahu anhu viel hem aan en doodde hem, terwijl degenen die bij Azwaq waren vluchtten. Toen stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een contingent van 10 mannen op met Hazrat Ali radiyallahu anhu, waaronder Hazrat Abu Dajana en Hazrat Sahal bin Hunayf radiyallahu anhuma. Hazrat Ali radiyallahu anhu ging en overmeesterde die groep van Azwaq's vrienden die gevlucht waren toen ze hem zagen, en dit contingent van metgezellen doodde hen allemaal. Sommige geleerden hebben geschreven dat dit contingent uit 10 mensen bestond. Na hen gedood te hebben, brachten de metgezellen hun hoofden terug, die vervolgens in verschillende putten werden gestopt. Volgens één overlevering gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht om ze in de put van Banu Khatma te gooien. De overige details zullen in de toekomst worden gemeld als God het wil. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر
मुझे बताया किसी ने कि सफ़ों में जब खड़े होते हैं आप तो कंधे से कंधा नहीं मिलाया होता। अब वो दौर गुजर गया जो था कोविड का। सफ़ बनाते हुए कंधे से कंधा मिला के खड़ा होना चाहिए।